Zwijgman is een begrip in Friesland. En dat is ook wel logisch, want het kleinbedrijf bestaat intussen meer dan 124 jaar. Heel wat Frieske generaties hebben hadden klein kocht in een van haar winkels. Mijn overgrootmoeder die is begonnen in 1886. En dat was een vrouw en in die tijd mocht een vrouw niet voor zichzelf beginnen op het bedrijf. Dus die kreeg de naam van een man. En zo is het Zwijgman geworden. Anders had het een hele andere naam gehad. En mijn vader is er eigenlijk in 1955 in gekomen en die heeft alleen maar kinderkleding. Dus toen waren we echt gespecialiseerd alleen maar in kinderkleding. Het bedrijf had dus een lange geschiedenis. Eigenaar Sjors Zwijgman vindt het spietig dat er nou een zwarte bledsie erbij kwam is. Maar door de crisis is het dwongen maatregels te nemen. Mijn kinderen die zijn begonnen met internet en daar zie je eigenlijk een enorme groei. Dat is ook het nieuwe winkelen en dat heeft ons wel aangezet om gewoon keuzes te maken. En als je dan op een gegeven moment eigenlijk in een wat zwaarder weer komt met filialen en moet overleggen van nou wil ik daar nog 5 jaar mee verder of 10 jaar. Dan was voor ons eigenlijk wel duidelijk om dat toch aan te pakken en nu te zeggen van nou we gaan stoppen met die filialen en we focussen ons eigenlijk alleen maar op Leeuwarden.